Er zit voor beide ploegen behoorlijk wat druk op deze wedstrijd. Barendrecht is in de beginfase misschien wel de betere ploeg. Maar Harkemasse Boys had Oebele Skokker. Wat een geweldig doelpunt. Dit is maatwerk. Prachtige pegel. En doelman Robert van der Velde kan er helemaal niet inbrengen. Dan naar de tweede helft. 54e minuut. Sjogres naar deze crosspaas van Roel van der Meulen. Perfect op maat. Weer naar Oebele Skokker. Daag, maar een geweldige sleepbeweging. Sitje stond er voorbij. En het is de 2-0. Op een ei, Oebele Skokker. Hij maakt het verschil. Hij brengt het vertrouwen en de rest in de ploeg. En nog is het net die, want we krijgen nog een vrije trap. Roel van der Meulen achter de bal. Redding van de keeper. Ja, in eerste instantie wel. Maar dan is het Erik Eleveld. Krijgt die bal perdoes op de holle. En hij zwargt het voor de 3-0. Wat nou, Harkemasse Boys geen spitsen. Dit is een echte spitsengoal. Erik Eleveld. 3-0 winst en dat zorgt voor opluchting op de Bosk. Ja, dit hadden we zo nodig. Het is net dat we al een competitie gespeeld hebben, want zo sta je hier dan. Terwijl die competitie nog maar net een paar wedstrijden oud is. Alleen, en dat hebben we deze week ook al gehad, op het moment dat je de 3 binnen 7 dagen verliest, ja, dan wordt het heel hard tijd voor een overwinning. Nou, die hebben we nu gehaald. En daar kunnen we heel blij mee zijn. En daar moet ik van genieten. Maar er zijn ook voldoende punten waarvan je zegt, nou ja, dat moet echt beter. Maar dit is een mooi begin, klaar.